Mijn naam is Camilla Bas. Ik kom uit noordwest van China. Dat is de Oeigoerse regio. Dat ligt helemaal west van China. Dus grens aan Kazachstan, Kirgizië, Mongolië en Tibet. Ik ben zelf muzikant. Ik woon al 20 jaar in Nederland. Sinds ik hier ben speel ik met verschillende muziekgroepen, verschillende muziekbanden. Soms speel ik ook met jazzmuzikant. Ze noemt dat wereldmuziek, een soort mixmuziek. Ik heb ook eigen band, dat heet Meshrap. We zijn bezig speciaal met Oeigoerse muziek, klassiek muziek of volksmuziek. Ouders spelen geen muziek, maar ze zijn dol op muziek. Thuis word ik altijd, mijn moeder zingt vrolijke liedjes en mijn vader zingt klassieke muziek. En daardoor ben ik geïnteresseerd naar muziek. Later heb ik heb zelf geleerd. Later heb ik auditie gedaan voor een muziekensemble en word gelukkig aangenomen. Zo begin ik met mijn muzikale carrière vroeger. Later, sinds ik in Nederland ben, heb ik weer een podium gevonden. Niet echt, maar gelukkig, ik ben zelf wel tevreden. Hier of daar krijg ik soms muziek uitgenodigd voor muziek spelen. Maar ik ben wel tevreden mee. Nederland heeft heel veel kansen hier te maken, als je zelf blijft doorzetten. Salamda öyge kirsem öyde mihman oturur. Salamda öyge kirsem öyde mihman oturur. Kaşları dergi piyade gözleri oynap durur. Kaşları dergi piyade gözleri oynap durur. Yığlama kara göz yığlama, yıraktı kessem yığlama. Yığlama kara göz yığlama, yırak kessem yığlama. İşinge doppaşa ya da yağlı kal, kaç kilmen yığlama. İşinge doppaşa ya da yağlı kal, kaç kilmen yağlama.